Wij staan aan het station van Hasselt en het is vandaag de stationsactie. We staan hier met de Holibi- en transgendergemeenschap regenboogstickertjes en flyertjes uit te delen om onszelf zichtbaar te maken. Zichtbaarheid is belangrijk omdat wij als holibi's en transgenders niet zo zichtbaar zijn. Voor mij persoonlijk is het geen probleem om in de regenboogkleuren door het station te paraderen, maar voor sommige mensen is het zeker nog niet vanzelfsprekend. Limburg is eigenlijk als enige provincie de provincie met een officiële adviesraad voor holibi's en transgenders. Zij steunen ons al heel lang. Deputé Mieke Ramakers, de deputé van Welzijn, die gaat ook samenzitten met de politie en met de holibi- en transgendergemeenschap naar aanleiding van de recente gevallen van geweld tegen holibi's, gaybashing. Dus zowel financieel als moreel krijgen we veel steun vanuit de provincie. We zijn hier vandaag op een activiteit van de Holibi Jongerenvereniging Inderdaad. We zijn een sportactiviteit aan het doen. Gewoon een beetje gezellig samen sporten, wat samen babbelen, samen zijn. We zijn trouwens niet de enige Holibi Jongerenvereniging in Limburg. Ook Idem Dito in Lommel is er. En er is een transgendervereniging, Anders Gewoon. We hebben een heel aantal activiteiten, een heel aantal soorten activiteiten. Er zijn praatavonden, er zijn open cafédagen, er zijn vrije tijdsactiviteiten zoals dit. We zijn ook samen naar de Pride geweest. Soms houden we ook een prikactie, bijvoorbeeld stickers uitdelen om de holibi-rechten terug op de agenda te krijgen. Iedereen is altijd bij ons welkom, zowel jongeren die al weten dat ze holibi zijn, dat ze transgender zijn, maar ook zij die nog twijfelen over wat ze voelen, over wat ze meemaken, zijn altijd welkom op activiteiten van Inderdaad, Idem Dito en Anders Gewoon.